is altijd fijn om te horen dat we mensen een plezier doen met wat wij doen. Nou, je ziet het hè. Je loopt, je komt langs. En kijk hoe we reageren. Ja, geschreeuw, met dat geschreeuw net. Jullie hebben het toch gehoord, toch? Ja, zeker hebben wij dat gehoord. Dat is mooi. En wij dachten, dat zijn leuke mensen, daar gaan we even naartoe. De eerste keer dat jullie hier de kerkraden eigenlijk zo in de buurt zijn? Nee, we hebben in Egelsen hebben we wel regelmatig opnames gemaakt. En de laatste keer toen was hier markt. En toen, want hier is net om de hoek is een cafeetje. Ja. En daar hadden we wat van de stamgasten hadden we. En dan kregen we een rondleiding over de markt. En ja, dat was heel gezellig. Oké. We hebben daarna nog lekker koffie gedronken in het kroegje. Ja. En jullie wonen alle 3 hier? Ja. We wonen in totaal met z'n 6 hier. En we kunnen het heel goed vinden met elkaar. Ja? Ja. Allemaal mannen? 1 vrouw. 1 vrouw? Ja. Oké. Maar die hoort gewoon bij ons. We zijn eigenlijk 1 grote familie, zeg het maar. Maar het zijn appartementjes? Het zijn appartementjes. Ja. Oké. Ja. Het was vroeger een school. En toen zo'n priester ook hier gewoond, hebben ze het speciaal voor hem, hebben ze het verboden. Omdat hij dus met de vrouw samen ging wonen, hebben ze het een beetje aangepast voor hem. En hoe komt u hier in Eigelshoven terecht? Ik heb eerst heel lang in Heerlen gewoond, bijna 35 jaar. En toen met een ding, hoe je dat? Ik woonde toen ook in een antikraat, zeg maar. En toen kon ik hier een woning krijgen. En dat was ideaal. Ik kon kiezen tussen een flat en deze woning. Maar kijk, deze woning met onze tuin, dat is ideaal. Ja, is te gek. Als ik dat zo lekker, je zit hier lekker rustig. Je kunt een beetje kijken van wat er op de markt gebeurt. Ja, precies. Ja. Hier is een klein centrumpje, dus iedereen loopt hier langs. Ja. Dus best wel leuk. Hoef je niet voor uit te gaan, hoef je geen terrasje te gaan pakken. We zijn hier meteen uit. En waar komt u vandaan? Oorspronkelijk? Oorspronkelijk, ik ben geboren in Indonesië. Ja. Maar we zijn al van 1962 al hier. Ja. Opgetogen in Heerlen-Noord. Passat, heel hij. Ah, oké. Ja. School ook daar gezeten. Sint-Paulus school. En kleuterschool. Ja. Heb je ook in Suriname? Ja. Sint-Paulus Oh ja, school. oké. Ja. Oké, wist ik niet. Ja. Want, wat heeft u met Suriname? Ik ben daar geboren. Tot mijn 18e daar gewoond. En nu woon ik ongeveer 45 jaar hier in Nederland. Waarvan het grootste gedeelte in Limburg. Ja. Heerlijk. En waarom ooit vanuit Suriname hier naartoe gekomen? Nou, ik kwam er vaker op vakantie. En met een van die vakanties ben ik gewoon blijven plakken. Ontmoet ik vrienden van me en het was gezellig. Het was een beetje met een concerten enzovoort. Die openluchtconcerten. En toen ontmoette ik gewoon leuke mensen. Okay. En van lieverlee bleef ik plakken. Ik dacht van ik solliciteer eens. En ik had meteen een baan. Dus ja. Wat heeft u gedaan, zoal, qua werk? Ik ben eerst accountantassistent geweest. Maar toen viel ik iedere dag op mijn toetsenbord in slaap. Te weinig actie. Ja. En moet je echt op tijd gaan slapen en heel regelmatig leven leiden. Heb ik eigenlijk nooit zo goed gekund. Maar ik had van tevoren ook technische vakken gedaan. Natuurkunde, wiskunde 2. Dus, en ik wil graag de techniek ingaan. Toen bij Gisbrocades in Delft. Dingen maken. En die bepaalde zoetstof, saccharose. Oh ja. En daarna gewoon ook gist. Gisbrocades, de naam zegt het al. Hè. En toen ontmoette ik mijn huidige vrouw. En die kwam van Heerlen. En in Rotterdam deed ik haar ontmoeten. Oké. En toen een tijdje samen. Toen wou ze terug naar Heerlen. Toen zei ik van, is goed, kom wel. Ik dacht, ik vind het wel werk. Hè. En hier bij Netcar ook gewerkt. Maar u zegt uw huidige vrouw? Niet mijn huidige vrouw, maar mijn ex-vrouw. Oké. Toenertijd. Dingen. Ja. 3 kinderen meegehad. We zijn nog goede vrienden van elkaar. Die woont hier in Heerlen. En
ja, 3 leuke kinderen met haar. Gaat ook goed met de kinderen, gelukkig. Nou, fijn. Dus zodoende. En de derde meneer op het Ik plein? ben de vrienden in en de beide. Ik ben hier geboren in Egelshoven. Ja, of zijn zij vreemde eenden? Ja. Oh, dat niet zo direct zeggen. Ja. Doen we maar zo, hè. Nee, geboren en getogen, Egelshoven. En gewoon nog niet zo gek lang. Ik woon al 6 jaar hier. Top. Nog niet zo gek lang, maar 6 jaar. Ja, als je... Het is toch niet zo gek lang, hè, 6 jaar, Ja. vind ik. De mensen, mijn zienswijze. Hun zijn... ja, nee, Jim is de laatste. Ik ben hier al 12 jaar. Ja. Oké. En Maar nog u nog- bent begeleider? Nee, ik ben complexbeheerder, dus vanuit Wonen Limburg. Mijn collega is eigenlijk hier de complexbeheerder, die is al op een gesprek en ik ben toevallig even meegelopen. En ja, we hebben verschillende complexen en dan gaan wij eigenlijk Maar heeft het... sociale leefomgeving in de gaten houden eigenlijk. Dat is het eigenlijk. Oké, want heb je een bepaalde indicatie nodig om hier... Nee. Nee. Maar Ja, sociaal... wij krijgen sociale huurwoningen. Oké. Als je maar oud genoeg bent, dan mag je hier Ja. komen. Ja? Ja. Nee, hier is het wel 55 plus. Hè? Ja. 55 plus, hè? Ja. Het is Oké. niet meer een veel complexen, maar daarvoor wel. Dames, kijk eens gezellig. Dat is de echte complexbeheerder. hier. Hallo ladies. Gehoord dat jullie U bent- hier waren. U bent de complexe beheerder. Dat ben ik. Wijk- en complexbeheerder. Klopt. Ook nog wijkbeheerder. Ja, zo noemen ze Ja. dat. Ja. Het is gewoon heel en veilig. Ja. En Maar- voor de gezelligheid. Nou ja, ik hoor van de mannen dat het enorm goed klikt hier in huis. Ja, absoluut. Absoluut. Voorbeeld voor velen. Oké. Ja. En de enige voorwaarde is dat je 50 plus bent om hier... Ja, een beetje wel. Nog wel, laten we het zo zeggen. En zolang deze heren hier samen met de dame nog blijven, houden we dat er nog even in. Maar dat is afhankelijk ook van de woningcorporatie en hoe de markt werkt. Maar wat een coole plek. Mhm, Ja, Want het is vroeger dus een school geweest. correct. Wacht eens even, dan moet ik even bij de goeie man heen. Nee. Nee, Wat? ik zeg er meteen nee, want ik heb hier niet op school gezeten. Nee, maar... Ja, Maar... Jij hebt dus wel nog meegemaakt dat dit een school Ja. was. Een kleuterschool. Die heeft nog meegemaakt. Die heeft hier op school gezeten. Ja, Wie? De Beppie boven. de bovenvloer. Maar Hallo. Oh, ze is uit het raam. Ja, ze is een kijker. Oké. Maar wat wordt het voor een, wat wordt het voor een school? kleuterschool. Een eerste kleuterschool. klas, geloof ik. Ja, kleuterschool. Maar daar is ook een muziekschool nog geweest, een scouting geweest. Heel vroeger hebben er ook nog nonnen in gezeten. Het is gebouwd, het staat daar in 1930. Dus, Super. als je goed kijkt, die Oh ja, zitten onder de Molenhof, ja, staat 1930. 1930, onder de F. Ja, Hé, maar waar heb jij op school gezeten dan? Op de In de kleuterschool? in de Kom maar Veldlaan. Ja, het einde van de straat. Oké. Het was eigenlijk de school waar ook dan veel van de Hopel Oh, naartoe gingen. In de buurt. dat is wel grappig, want we hebben straks worden we in Kierikro, in echt in het centrum. Ja. En er wordt er ook einde van de Hopel. Was, Oké. Oké. ja. Een geweldige buurt trouwens. Echt leuk. De witte huisjes, zeg jullie wel wat. Hè? Ja. Ja, dat dacht ik. Ja, veel geschiedenis zeker. Ja, dat bedoel ik. Ja. En wat heb jij ook gans leven gedaan? Ik heb 3 jaar over de grens gewerkt, na de fabriek, 45 jaar. Dezelfde baas. Hoor je tegenwoordig ook niet veel meer. Nee. hè? En wat voor werk heb je precies gedaan? In het begin was het gewoon machinenhaal, dus naaihaalde voor de huisvrouwen. En daarna ben ik overgegaan naar een andere afdeling en dat waren industrienalen. Dat is weg een zonderheid, zeg maar, gespecialiseerde. Was het leuk? Ja. Leuk werk? Ja, ik ben iedere dag met plezier werken gegaan. Fijn. Ja. En wie lang zit je nou goed gewerkt? Ik ben nu goed 5 jaar thuis. Dat is goed geweest. Ja? Ja, vind ik wel. Is er niet een zwart gat waar je nu gevallen bent? Ja, Geval? op het begin is dat ook wel, maar goed, ik verveel me niet. De kleinkinderen heb ik, mijn dochter woont in de buurt, dus van alles te doen. Helemaal goed. Ja, dat vind ik zelf ook. En wat heeft u gedaan
in uw werkende leven? Ik heb gedaan als lasser. Lasser. Ja. Mijn eerste bedrijf is na de LTS, is Volvo. Dat is een van de grootste bedrijven. Is dat waar Of nu- is geen bedrijf, is een fabriek. Waar nu Netcar? Ja, Waar nu ja, Netcar vroeger. is. Ik heb het nu over vroeger. Jaren 70. Oké. Ja. Heeft u nog aan van die DAF Volvo's gelast? Ja, klopt. Klopt. Och, dat is wat. Bij de vloeren achter. Ja? Ja, schöne tijd gehad. Schöne Echt, tijd. Schöne tijd gehad, jong. Leuk met die jongens. Oh, man. Heerlijk.